ging ik eten sieren op zee. En de dokter Gerre maar Ippie Wijkhuizen. Ippie. En van waar was Tojo het eten sieren? Van mijn broers, van Sieberen en Hendrik. Die werk je beide bij de marine in Den Helder. Bij de marine? Komst u uit een familie van militairen? Inderdaad. Daar ging ik van in de houding staan. Je bent al gewier aan. En je denkt dat we in Frankrijk zijn. Maar nee, dat net weer, hè. We zijn in Sint-Niek. Ik giet je het door. Wien. Wien in Friesland. Goedemorgen. Goedemorgen. Hansje. Ja. Hoe is het met daar? Ja, best. Dit is Ippie. Hoi, Ippie. Hoi. Dat is even snel eten. Jee, Ja. Kerst futje en het zo mooi riep worden. Kerst wel veel, dat is wel mooi zaak. Kessel lied of net? Ja, doe maar zien. Even, wat ik nou zo vreemd vind, en ik weet dat een heel soort mensen dat vreemd vinden, in Sint-Niek. Dat zijn naairassen. Dus die zijn speciaal kweekt, kruist, toch de rassen die we eigenlijk zal kennen vanuit Ja. Frankrijk en Duitsland. En daar hebben ze naairassen van maken die maar minder zinnen, maar minder warmte, toch voldoende riep worden om er wien van te maken. Druiven is de basis van wien. Zo is het. En je maakt je wien. Ja. Of maak je hem Klopt. die jaren? Nou, wij maken het net eerlijk zelf. Wij proberen ervoor te zorgen dat het druiven van goede kwaliteit binnen. Ja. Ik zeg altijd maar Gods hulp, dat doen we dan. En wij brengen de druiven dan naar onze winmaker. En ik wil graag één ding wel. Dat ik heb zo vermoeden wat het is. Het is betiet, kan mij niet schelen. Ik heb al wat kleerst. Maar het woont zit niet te pop in. Maar dit spuugt worden dan, hè. Dan spuien we de wien uit. Daar heb ik al wat voor. Hebben we wat voor? Ja, dat heb ik Wij al wat proeven voor. de wien. Hier in Sint-Niek. Het is een wien van de Johanniter. Die hebben krekbruin, dezelfde druif. Ja. Het is een frisse wien, een frisse druif. Die jou dus fris en fruitige wien. En dat is dit ding. En dat roest. Het is een beetje citrusachtig. En wat ik roest, wat het meeste roest, is eigenlijk appel. Doe maar je vanger. Is het nou helemaal mooi dan worst? Dat is nou een stukje kaarsjesproeven. Maar, de combinatie, fantastisch. Leg je er even op. Dan moet maar eens een stukje cheese maar hebben. Maar weer in broer maar in broer letten. Oh nee? Ik ben net echt een cheese-liefhebber. Nee? Hebben we niet meer nodig. Dit maakt zijn broer. Oké. Nou, rode wien maakt ze mee. Klopt. Rosé en witte wien. Ja. Nou hoor ik eigenlijk wel graag wat witte wien van die mij gaan. Ja. Want ik ga een visgevogeldetje. Oh, dat is mooi. En ik ga een rode wien, omdat ik een vlees haatgerechtje. Dus een beetje rood en een beetje wit. Ken je wel? Ja? Dankjewel. Nou, dan hebben we alles bij elkaar. Hartstikke bedankt Ja. voor de cheese en voor de wien. Graag Dit gedaan. komt helemaal goed. Ja. Vier gedaan. Ja, wij gaan naar Den Helder. Wij gaan naar de marine. Kom, hey, bedankt hè. Ja. Hoi. Nou, dan staan we. Op de Hare Majesteit de Rotterdam van de marine. Maar Iepie, zij kent net jaren. Zo vallen we te bot op. Dus, wij verstroepen u eerst eventjes. Nou, zo snel kan je hem zelfs net omstroepen. Hé, Geef mij wel. wat is dit? Ja, dat past niet hier onderal, joh. Ja, en natuurlijk je geen positiekleding aan boord. Maakt het niks uit. Wij zijn er klaar voor. En we zien de man dan. Dat dacht ik. En nou is het hartstikke. Nou komt het erop op. De man staat hier op de bregen omdat ze denken dat er een uitsturing is van Omroep Friesland, een interview met de marine. En zo hebben ze erheen geland. Iepie, doe erheen. Ik kom letten. Donner. Dit komt erop aan. Ik ben al aardig wat plakken West. Recent natuurlijk de piraterij. Nou, dan ben ik 2 keer West. Piraterij? Ja, dat zien we er ook wel tot iets nice. Dus, Verrassing! Ja, wie ik? Dan ben je compleet. Dat had je niet net verwacht, allemaal. Cyril, ik wist het, hè? Ik wist het. Ik doe je hem graag goed verrassen. Nou, dat is volgens mij aardig leuk.
En waarom? Nou ja, je hebt beide een heel heftig hier achter de recht, dol op het kim, dol thuis. Ja. Met de poppen en te stappen met varen. En ik dacht, het is gewoon heel leuk om hier eens in het zonnetje te zetten. En daarbij ga ik natuurlijk wel wat hulp inrappen, want die kennen Omroep Friesland natuurlijk wel een beetje. Ja. Dus ik heb iemand mijn naam en samen met deze persoon en ik straks ik een filmserie. Ja, super. Dit is een positie maken, maar Corporaal en Adelborst. Dag. Goeiedag. Goeiedag. Ik ben Joet de mascotte. Nou, hartstikke mooi. Draait ze? Mooi. Hoe vies dit? Nou, mooi. Dan stiert helemaal perplex, jongetje. Ja, joh. Oh nee? Ja, joh. Ja? Ja. de waterman. Ik doe straks de kombuis in om te geren voor deze man te eten zien. Dat kan net missen. Helemaal goed. Sieben is nou tolve hier bij de marine. En hij is van die tolve hier het er het grootste deel ontvaren west. En dan tussentrouw wel eens een paar maanden thuis, maar het grootste deel dat altijd wel op zee west. Hij is getrouwd vorig jaar en toen kwam het grote geluk van een tweeling, een jonkje en een famke. En toen hebben ze besloten om maar net meer te gaan varen, omdat het thuis toch echt nog van dat geluk genieten wil. Dus hij vaart nou tijdelijk net meer, maar hij zit nu op een walplaats als instructeur bij de marine. Dus Hendrik had de jeugd nog, die is natuurlijk nog maar 21. En die is terwijl Jelien het grote avontuur dat marine hier instapt. Ja, die leeft natuurlijk als, zoals dat is als gat in Frankrijk, maar in feestjes. Maar daarnaast natuurlijk ook een protte leren en sporten en zo, dus die doet er ook een heel soort voor. Dus Hendrik is een heel grote fan van reizen. Zijn collega's die praten ook al mij aan tafel. Als ze dan aan tafel gaan, is lekker Italiër en iets wat pieper en zout erbij. En als het hier lekker is, dan is lekker eten is een vorm van geluk. Dus ja, hij is echt een grote fan. Een echte Friesland fan. En ondanks het grote leeftijdsverschil hebben wij echt een heel soort onderwandelen. Hebben wij het heel mooi met een wandelen altijd. Nou, wat leuk jongens, dat jullie zijn wel roenleider willen. Hey, hartstikke best. Ja. Oh, Rijs. Wat is dit? Ja, zie je even middeleen. Ja. Dit is de commandostraal. Ja, hier voeren we de oorlog. Ja, de oorlog. Ja? De oorlog Dus is- die man die zei ze, vuur? Nou, had het maar op. Vuur! Het is misschien maar eens maar. Ja, maar ik heb wel verdwalen hier. Ja, dat gebeurt soms echt samen, hè? Nou, dat wil ik wel over. Oké. Ben die beer een beetje knap of? Nou, ik zou zeggen, probeer het eens. Oh, die ken ik. Kom eens hier. Nou, lekker koetsen maar reizen. Wat rustig reizen. Wij hebben op het menu staan, als voorgerecht doet, Noorse zalm. Ik weet dat de man naar Noorwegen ging met dit grote schip, dus ik denk maar een Noorse specialiteit. Noorse zalm, die gaan we marineren en dat jit gravlaks. Er wel lekkere komkommer bij met dillen, vertel ik straks. En dan hebben we als haardgerecht, dan komt het, de wien, die doen we natuurlijk ook bij het voorgerecht, maar hier maakt ze weer een lekkere saus van. En die saus, die maakt ze weer van jittik, maar witte wien en bieslook, lekker orenkruiden erbij, lekker siepeltje, laurier, peperkorreltje, remmen erop, oké? En dan hebben we als haardgerecht een apart stukje vlees en dat nemen ze diamanthaas of jodehaas. Maar dat lees ik straks wel even uit. Daar doen we die saus bij, jerpeltje, maar snijden. Lekker. Hoe liep dit hier? Dit liep het heel goed. Denk je dat ze dat lezen? Ik doe het wel zeker. Dan gaan wij gauw aan de slag. Ik marineer even die zalm, die gravlaks. En er komt een garnituur van komkommer bij. En dat giet zo. Dit snijdt er ook. Die kant snijdt er ook. En dan pak je de 10 kilo, brede baan. En die wil ik graag drukken. Zo. En dan pakken we die lapjes komkommer, want die gebruiken we straks voor het garneren. Een beetje dressing erop en dan dribbelt dat er een beetje doorheen en kan er een beetje in doen. Als je dat nou even doet, dan marineer ik even de zalm
En dan ben je misschien tagaliek klaar. Daar komt in. Verse dillen. En die mag je even een beetje fijn snijden. De stokjes leven even apart. Dan hebben we die hele zijde met zalm. Maai het vel er al aan. Zout en peper. Ja, dan heb ik nog wat Amalander mosterdroer van de verleden keer, weet je nog wel. Want dat is ook zo lekker bij die graaflaks. En die smarren we er gewoon doorheen. En net als Sunegep, gewoon een mooie flikker mosterd er bovenop. Eventjes maar deze. En dan zo eventjes mooi, even de gelijkmatig goed verdelen. Dan pak ik die mooie verse dillen en die strooi ik er mooi doorheen. Zo, dan krijg je plastic folie. Dat maakt er doorheen. En die lees ik hier in deze schaal. En dan ga ik er nog een andere schaal onder zetten. En die doe er bovenop. Zo, en dan wat flessen wien van Jantje. En die zetten we er bovenop. En dan moet wat gewicht in zitten. En dan zou je zien dat ze hier een koeling aan boord hebben. En dan liet je dat marineren. En dat maakt eigenlijk tolen worden. Dus nog even wassen, man. Het maakt even goed marineren. Dus deze naar de koelkast. Wat is dat? Ik ben die komkommer rond vermaatje. Shit, wat draait ze nog zo screamerig van. Ja, Rijssen, dit wordt niet. Ik Ja, hoor dorst het en het liep het verschrikkelijk makkelijk. Ik hier al een beetje meer verwacht dat er wat serieuzer maar om je. Ik eerlijk wie zelfs ik wel hier wat meer van verwachten. Ja, hè? Ja. Nou ja, Natuurlijk. Rijtje redden we wel bij mij. We maken maken het gerucht. Au. Dit is wat. Hele wit al. Ja, hier op wat. Beetje dressingen op, heel voorzichtig mengen. En dat gebruiken we, maar die komkommer, die is zo fantastisch niet in haast. Die gebruiken wij voor de garnering voor het voorgerecht. En dat is de marineerde zalm. En die marineerde zalm, die heb ik natuurlijk al marineerd. Want we lieten deze gast natuurlijk net tolen worden wachten. Ja, dat ken het. Daar is hier bij de marine geen tijd voor. En die snijden met een zalmmesje. En dat zalmmes, dat maakt soepel worden. Huh? Ipi, wat doe je voor de kost? Ik werk je op de klantenservice bij een grote verzekeraar in Ljouwert. En wanneer komt Plant in februari. En is het een jonkje of is het een famke? Dat weten we net. Want Sergio snapt natuurlijk wel, wanneer dat een jonkje wordt, dan jit hij van... Ja, dat dacht ik. Rijtsen, hè? Dat is natuurlijk wist. Of net? Maar ik denk dat ik daar nog even met mijn man op praten maar dan. Nou, dan is dat bij deze regel, hè? Hé, Ipi, dus die is even wat te niksen, maar ik ben clear. Ja, nee, tje. Je pakt even die komkommer Ja? op. Die hebben we dus marineerd. Ja. En dan moest die zo eventjes mooi even oprollen. Hij weer bij de marine vroeger of zo? Dat Dus hij hij is stoker bij de marine. Stoker? Ja, stoker toen we in de boten nog echt zaten. Die varen toen nog echt op diesel. Oké. Maar en die had zij zien bij de marine vaart. Het vierde is wel wat oerslaan van de marine. Ja, dat had er wel verzwaren natuurlijk, hè? Nou ja, dat hadden maar de paplepel hadden er dan Ja. hier. Nou wil ik die man er wel even bij hebben, want ik ga nog wat winnen en die zie is best proffen van de morgen die ik mij nog. Ja. Want ik word die sterke marineverhaal wel even hier. Ik ken dat even op het dek vast, maar net. Ah, dat maakt wel leuker, toch? En dan hier plakjes om en dan gaan we erheen. Goed. Op de marine, hè? Ja, nou slokken we trooi, hè? Nou spuien we het net uit. Hè? Zoek ik net bij je. Stikje cheese, man, nog net, want ik ga bij die pleet zeg ik cheese. Nou, nee dank je. Wat nou, best net van de cheese? Nee, ik ben net zo Zie van je het het? cheese. Maar ik ben ook net zo van het cheese. Is voor u te keren, hè? Nou, weer wat meer? Het is geen rauwmelkse cheese, maar als ik zou wel hebben. Sibren, Ja. hoe lang zit er bij de marine? Ja, 12 uur zit ik nou bij de marine. Want hij is natuurlijk nog wat avonturen beleefd, we best al geweest. Ja, nou ja, recent ben ik 2 keer naar Somalië geweest. En dat, Wat wie een taak in Somalië? achter de piraten noemen, hè? Achter de piraten, Ja, dit, is, jawel. dit is echt een jongensmontaal. Ja, dat is... dat een jongensdroom. Dat ben het ding, hè? Hij is eens even een piraat bij de Klatenhoorn, heeft hij een oppakt? Nou, we hebben meerdere oppakt, hè?
Ja? Ja, dat is. Ja. Hoe zien die mannen eruit? Ja, dat ben, Ja. ben in ieder geval geen lapje voor regen en geen papegaai op de schouder. Nee, oh. Nee, maar ja, dat weet iedereen in Tingwol. Ze zitten gewoon in zo'n liet roeiboordje. En ben je zwier bewapend of net? Ah, ze houden wel protte wapens bij hun. Ja. Ja. En is dit gevaarlijk dan of niet? Nou, ze kennen over het algemeen net zo goed met de wapens als wij. Dat is een geluk. Oh, dus je bent gewoon sterker. Uiteraard. Ja, Uiteraard. hè? Ja, wees. Dit is die daar al een keer te wachten, Ja. hè? En nou snappen ze wel dat ik aan ben. Ja, want ja, dit is in mijn lust en in mijn leven, of niet? Dat is. Hè? Ja. Nou, geweldig. Zeg Hendrik, ik ga uit betrouwbare bronnen, en dat is onze Ipi, want die had me zelfs verteld dat Sto, dat dost mij altijd naai. Oh nee? Ja, dat klopt. En wat dost dan? En wat zei ze dan? Nou ja, ik zit zoals bij eten, ook alleen goed eten natuurlijk. Dus als ik lekker eten is een vorm van geluk, zeg ik altijd bij zo. Oh ja. Oh, ik zeg altijd, massa, lekker eten is een vorm van geluk. Ja, precies. Ja, als je in Hollanders is je me natuurlijk raar om, van wat is dat nou weer hoor. Ja. Maar ja, na een tijdje dan is het betrouwen. Oh, dus ik ben bekend bij die maten? Ja. Oké. Ja, ze is een beetje pieper en een beetje zout. Ik ga naast in de keuken weer in, dan maakt ze wel als het eerst het varkenrecht even nou. Die heerlijke wattel, die marineerd is, die kielenwattel, die lees je een beetje in de midden, dat maakt het een beetje knapperig. Dan heb je nog wat van die mooie frisee-sla of andivie-sla, dat zeggen ze ook wel eens. Die lezen we een beetje tussen terug. Dan pak ik nog een paar druppeltjes dressing. Dan kan je haast net zonder die dressing. Hier lezen we de zuiver druppel je we eroverheen. Dan kom ik maar die mooie marineerde zalm mooi tien snijden, want dat is belangrijk. 4 van die mooie transjes. En dan komen die prachtige komkommertjes van onze Ipi. Zit, die lezen we ertussen. Dan heb ik een heerlijke saus. En dat is een mooie saus van prei. En die direct er even tussen. 1, 2, 3. Oortafel op het helidek. Ik zou zeggen, lekker eten op het dek van een marineskip. Het kan niet mooi. Dat is echt een primeur dit, hè? Nou, zo lekker hebben we ik nog nooit eten op een marineskip, ja? Dus dat is voor nu zeker een primeur. Ja? Mooi jongen. Nou, dat is niet de bedoeling. Wel lekker. Goed zo. Ja. Lekker eten is een, Vorm van geluk. alsjeblieft, een haatgerecht. Snijbeen. Tje, sommige mensen kennen maar eigen tegen. Ja. Hè? Die Maar net vinger. in, nee. Tje, maar als ze zegt van nee, ik wil graag een huistuin- en keukenmesje, dat kennen we natuurlijk ik wel. Tje, dan doe je het even samen. Nou, Ja, zo doen we het maar even. Ja. Heel voorzichtig. dan maak ik de saus even. En de saus, ja, die we maken van de Donia-wien van de Heidepleert. De witte wien niet in het stalpantje. Vaak rutte een lep vol jitten erin. Siepeltje erin. En dan doen we er een laurierbladje in. En dan hebben we hier nog wat peterselie staal. Dat is ook lekker erin. Pieperkorrels erin. En mensen, dit liet je gewoon lekker sieren. Dan doen we er lekker remmen bij. Dan dikt hij helemaal in. En dan komt er op het allerlaatste moment nog een beetje bieslook erin. En je hebt een fantastische saus. Lukt het, Hippie? Je net zo hut als daar uit. Ja, dat is vooral maniertjes, hè? Dat maakt het niks uit. Ik doe even het vlees, want het is een bijzonder stukje vlees. En dit nemen ze de diamanthaas en het ziet eruit als een ossenhaas. Maar dat is het niet. Want dit is, in de volksmond, ik wil naam, de jodenhaas. En wist men wat ze dat zijn nemen? Joden, orthodoxe Joden, die eten alleen maar rundvlees van de voorvoet. Dus als ik, nou, dit is de achtervoet en dit is de voorvoet. En dit stukje vlees, even omdat hier, dat zit bij u net, maar bij een kool hier. En dat nemen ze de jodenhaas. Een beetje zout en pieper. Komt er doorheen. Boter in de pannen.
En dan is het bij biefstuk altijd zo, dan mag je even een beetje rinnen met het vlees, zeg ik altijd. Dus dan mag je de vlees door de pannen heen bewegen. Want dan schroeit het helemaal dicht. En dan bloeien de sappen natuurlijk het beste erin. Dan draai je hem even om. Ondertussen de jerpels erin. En de remmen die ken ik bij de wien, maar de jettik en de kroon. En dan let je dit helemaal insieren tot het een beetje dik wordt en helemaal inkortje giet. Dan pakken we de folie. Want dat vlees dat is helemaal in die hitte boeter in één keer bij elkaar trokken. Al die spieren en dat maakt lekker ontspannen. Daarom hel je ook terug. En laat het maar mooi eventjes 10 minuten rusten. Als je zorgt dat die saus een beetje yoghurtdikte kring had, dan ga je hem even zeven. Al die siepeltjes en al die laurier, die zeef je eruit. Dan hebben we die prachtige jodenhaas. Een mooi stukje vlees. Dat gaat lekker rusten. En dit is een beetje aankwallen, maar we gaan hem nou eerst even snijden. En dan zet je het heel eventjes in de oven. 4 minuten. Frisse nootmuskaat er nog even doorheen, hè. Voor de snijbeentjes. Die hebben we nog een beetje opgestoofd in de boter. Dan doen we die er eerst onder. Dan pakken we even een paar van die mooie lapjes biefstuk, van die mooie Malse biefstukken. Dan mag je best een beetje reer houden, want dat is natuurlijk lekker. En dan komt de saus. En dan mag er gewoon eigenlijk meer bieslook in zitten dan saus. Een heel soort. En dat is er zo mooi omheen. Heerlijk. Neem het ervan. Lekkere bientjes, een bak jerpeltje bij en een goed glas wien. Nou Jip, dat was lekker maken. Zet alleen in de bien maar snijd. Hey. Ah, dat is goed in je rijdt. Heerlijk. Prachtig. Zo, dat wie een die marine, hè? Militairen. Ik moet je hem heel hartelijk bedanken. Ik ga voor die 2 cadeautjes. En ik jou die er even in. Ja? Maar het is eventjes zien. Dit is voor de 2 lietse poppen. Geweldig. Friesland, hè? En voor die heb ik natuurlijk ook nog iets speciaals, maar het is even zien. Tja. Die kerst even de waan als het ergens in Curaçao luistert, dan weten ze direct dat het in Friesland komt. Komt goed. Ipi, bedankt voor het schroen, voor de brief. Heel graag niet. Man, succes in je carrière. Marine, ik bedankt voor alles wat je hem dienen hebt. En wij binnen er ook een keer weer, maar lekker eten maar reizen en dan verrassen we weer horen gasten. La, la, la.